Harus die water. Boss so says the deck place there. Hey, they all viral, he's so boy. Get Harus die water. Boss so says the deck place there. Hey, they all viral, he's so boy. Get Drain soap. Ah, water. Drain soap. Mayroon ako likopog siya man. Hmm. Mayroon ako likopog siya. Mayroon mo. All we viral. Yeah, ne. It delivers some more than I said. It's Amen. part of life. Ligay pokan emera in lekan ipanakan yang yes, is nasty. Vandaag zal ons werk met die gaba. Na weka abalala biju fay randa fra two randa fra maji manalian werk. Zie jij Nairi vandaag? werk. Kom even vertellen wat jullie vandaag is geworden. Van die ook bloedrollen was zo eind in 2 rand is geraakt. Dat hij gezien met waterkap en moet vandaag werken. Dan denk jij is makkelijk om een rand in een 2 rand werk te doen. Zij moet niet maar zo kon pakken. Kijk hoe leuk die dingen op binnenkant. Ik skep om in die kontje in zijn hand. Training. Stuk drain nigga.